het zo'n graden op 3 graden. Dus doe maar die lekkere open haard aan. Nou, en morgen wachten we maar weer even naar het werkchannel. Gisteren gezopen ben kapot. Kan je niet zeggen meer waar ik ben geweest? Gaat hij jou betalen zo? Dat vind ik al. Hoi! Hallo, mag ik 1 Big Mac, een McCroket, 3 broodjes ham... Ja. Ja, oké. Hier betalen. Oké, bedankt, tot straks. Mag ik een broodje frikandel mayo? En doe er ook maar patatje pinda bij, is lekker voor het maagje. Gisteren gezopen, ik was lang. De hele wereld is irritant.